Snij 3/4 Surinaamse peper fijn, zonder pitjes. Verhit 2 eetlepels wokolie. Doe 400 gram kippendijfiletreepjes in de wok. Voeg toe 1 kleine theelepel zwarte peper, fijn gemalen. En de 3/4 Surinaamse peper. Bak de kip totdat deze rondom wit is. Voeg toe 2 eetlepels Thaise rode currypasta. Mix alles. Voeg toe sap van 1 limoen. Een volle eetlepel bruine rietsuiker. En 250 ml kookroom, lactosevrij. Een eetlepel vissaus, 200 ml water. Mix alles. Laat 14 minuten sudderen op stand 3 totdat de saus is verdikt. Laatste 2 minuten mineraalzout naar smaak. Garneer met verse koriander en 5 halve partjes limoen. Een volger van Satan staat 's avonds laat bij de bushalte. Neem me niet naar het bureau. Maar ik heb toch niks helemaal gedaan? Dat klopt, maar in het donker durf ik niet alleen op straat.